Dus fokkelkoosje, ouwe, het fokkelkoosje met. Dus omdat die hek op was, dus kom je het water ingekomen. Als de hek toe was, dan zal die water ingekomen. Nee, gereen. Ik het zo last voor pil. Ik meen een full course 7. Nee. Ik na enige iemand oproep. Enige iemand kan me komen. Ik zal hem. Als ik een naai. Ja. Vat mensen mij voor een naai. Fuck ja. Go to sleep. Zijn jas. Go to bed. Jouw poes. Hoi vandaag, ik zie het Japanese. Of Chinese of. Baie bedonderd maak. Als ik mensen groet en die naaiers groet die terug hier. Kom jij je kar wat ik kan rijden? Een kar zo nog pit. Hou je bek en kon hij mij. Exopaat! Fitte vogel lijkt nog goed op Facebook, maar ze zien allemaal keren dan. Stuur je WhatsApp nummer. Ik stuur het. Saved. Je zit daar hier langs aan mij. Jullie kan ik wel misschien smallen. Nou, je zit daar als ik je soort baat. Jullie gaat gewoon. Zij zijn, is mijn cookie. Vat mijn cookie. Ik zoek mijn cookie. Niet vat het. Zij zijn, hier is mijn cookie. Zij zijn, vat het.